Welkom bij het bachelorvak Program Correctness. Ik ben Frank de Boer. Ik geef het college, het videocollege, daarover zometeen meer, over de gang van zaken. Maar ik wil jullie eerst nog even voorstellen Hans-Dieter Hiep, die assisteert bij het college, af en toe ook het college overneemt, maar vooral verantwoordelijk is voor de werkcolleges en de practica. Goed, laten we beginnen met de opzet van dit college. Zoals jullie zien is het een opgenomen college. Het idee is dat we iedere keer, elke vrijdag, een nieuw college beschikbaar zetten op de Brightspace pagina. Dus elke vrijdag zal er een nieuwe videocollege komen. Die kun je dan de komende week, de week daarop, bestuderen. En het idee is dan de week daarop, de vrijdag, tijdens de werkcollege en de hoorcollegeuren, om de opgaven te doen. Zo bijvoorbeeld dus dit videocollege dat nu vrijdag beschikbaar is. We zullen wat vragen introduceren. Die kun je ook vinden op de Brightspace pagina. Daar zetten we iedere keer de wat behandeld is. En tevens te maken en de te bespreken opgave. Dus dan heb je een week tijd om de slides en ook de bijpassende literatuur te bestuderen. En dan de week daarop de opgave. Dat is het grofweg het idee van dit college. Dan volgens het rooster zijn er hoorcolleges gepland. Maar die komen dus als hoorcolleges te vervallen. Daarvoor in de plaats geven we de werkcolleges. De werkcolleges die vinden fysiek plaats op dezelfde plek als waar de hoorcolleges gepland zijn. Dan hebben we nog een tweetal uren die aanvankelijk bestemd waren voor de werkcolleges. Nou, die zullen ook gebruikt worden door de werkcolleges indien nodig en in sommige gevallen voor een practica. Nou, laat ik nou iets verder ingaan op dit vak, op de opzet van dit vak. Dit vak heet Program Correctness of programmacorrectheid. En we gaan het hebben over hoe je kunt verifiëren dat een programma correct is. De stof waar deze colleges op gebaseerd zijn, komen uit een boek. Hier zie je de informatie over dat boek, de titel Verification of Sequential and Concurrent Programs. We zullen uiteraard niet alles uit dit boek behandelen. Per keer zul je ook aangegeven zien welke stof van de slides correspondeert met welke secties uit het boek. In wijze kan ik daar al verder op ingaan dat de colleges bestaan uit drie blokken. Blok 1 gaat over partiële correctheid van while-programma's. Blok 2 gaat over totale correctheid. Daarin laten we zien hoe we kunnen redeneren over terminatie. En blok 3 gaat over recursieve programma's. En zoals je ziet, dus bij elke blok heb je een stel secties uit het boek. En per keer zullen we dan ook weer aangeven welke secties behandeld zijn. Het idee is ook dat elk blok afgerond wordt met een deeltentamen. Zo'n deeltentamen vindt ook online plaats. Nou, daar moeten we nog over nadenken. Dat zouden we eventueel, Hans, ook wel fysiek kunnen doen. Want, online tentaminering, dat is nog altijd wel even een beetje een dingetje. Dus waarschijnlijk zullen we dat fysiek doen. Maar in ieder geval, vooralsnog, is het belangrijk om te weten dus dat elk blok afgerond wordt met een deeltentamen en het eindcijfer wordt dan bepaald door het gemiddelde van je deeltentamen en een schriftelijk tentamen. En de verhouding dat kun je in de Brightspace pagina zien. Ik dacht drie kwart telt het tentamen mee en een kwart telt het deeltentamen mee. Zo uit mijn hoofd was dat de formule. In de planning kunnen wij nog niet aangeven wanneer de deeltentamens plaatsvinden. Want dat hangt een beetje af van hoe snel we de stof, wat het tempo is van de stof.
Die wordt natuurlijk ook bepaald door jullie feedback tijdens de werkcolleges. Want jullie kunnen dus nu evident geen feedback geven. En daarom zijn ook de werkcolleges en de practica dus belangrijk, ook voor jullie, niet alleen om de kennis van je stof te toetsen, maar ook om feedback te geven over de tempo. Ja? En zodanig dat we het tempo kunnen aanpassen. Dus daarom kunnen we niet op voorhand zeggen wanneer de deeltentamens zullen plaatsvinden. Oké, dat wat betreft het te behandelen stof. En pats boem, ja, daar gaan we beginnen. We gaan eerst beginnen met een kleine introductie, zo je wilt, motivatie van dit vak. Ja, waar het eigenlijk goed voor is, programmacorrectheid, waar het over gaat. Hier heb ik een stel quotes uit The Atlantic. Zo'n is alweer een tijd geleden hoor, zo'n pakweg 10 jaar dat dit, volgens mij, dit artikel gepubliceerd was. Je kunt het zo googlen, The Comings of Apocalypse. Artikel geschreven door prominente programmeurs in de industrie. En die geven aan ja, wat de status is van het programmeren in de praktijk. En ik heb daar een stel quotes uit gehaald. En ja, die stemmen je nou niet echt bepaald vrolijk voor wat betreft de stand van zaken. Voor de kwaliteit van software zoals dat in de praktijk gebruikt wordt. Maar bijvoorbeeld bij de eerste beginnen, wat staat daar? Nou, daar staat dus eigenlijk dat in de praktijk software ontwikkeld wordt van, nou, je krijgt waarschijnlijk ergens hooguit een vage beschrijving natuurlijk van wat je geacht wordt te doen, maar dan gaan we ook direct aan de slag. We gaan programmeren zonder dat we zelfs überhaupt gewoon een grove schets hebben van waar we eigenlijk naartoe moeten, wat we nu eigenlijk willen implementeren. Hoogstwaarschijnlijk gaan we alleen maar uit van algemene requirements van een klant. De tweede quote, wat staat daar? Ja. Dit is een kwestie van specificatie. Hier wordt gezegd: oké, okay, de software voldoet aan de specificatie. Helaas was de specificatie verkeerd. Dat is natuurlijk ook een issue. Dat zullen we ook wel verder zien in dit college. Je hebt niet alleen de correctheid van je software, maar je software is correct met betrekking tot de specificatie. Maar de vraag is natuurlijk ook: is je specificatie bijvoorbeeld precies genoeg of eigenlijk überhaupt ook correct? Specificeert het inderdaad wat je software geacht wordt te doen? Ja, die derde, dat is wel heel grof, hè? Er staat gewoon bij dat ja, veel programmeurs in de praktijk niet eens het probleem begrijpen die ze willen oplossen en zelfs daar niet in geïnteresseerd zijn. Dat is natuurlijk wel een vrij boude bewering. Maar nogmaals, ik heb die beweringen niet verzonnen. Deze komen uit een artikel geschreven door programmeurs uit de praktijk. En het laatste, daar zullen we ook nog wel op terugkomen. Een belangrijke techniek voor checken of je programma correct is, bestaat uit testen. Maar wat hier staat is van ja, je kunt zo lang testen als je wil, maar in de praktijk is dat absoluut geen garantie dat je ook echt inderdaad alle mogelijke fouten vindt. Dus hoe vaak je ook getest hebt, je kunt nog niet stellen dat je programma correct is. Nou, dit is een slide. Ja, die is waarschijnlijk ook wel aan enige update toe. Is ook al wel een paar jaar oud. Maar ja, we lezen dat zo'n beetje wel dagelijks wat de problemen zijn voor wat betreft het gebruik van software in een maatschappelijke context. Ik hoef jullie nou maar te noemen de huidige toestand met betrekking tot de belastingen. Zoiets simpels als gewoon de BTW aanpassen voor groente en fruit, opdat we allemaal wat gezonder leven en de planeet netjes achterlaten, dat kan niet. Dat kunnen ze niet aan.
Ja, dat lijkt eigenlijk voor een leek, maar ik denk zelfs ook voor iemand die gewend is systematische software te ontwikkelen, lijkt dat natuurlijk vrij absurd dat je een dergelijke simpele parameter niet kunt aanpassen. Ik weet niet wat daar de oorzaak van is, maar je kunt wel voorstellen dat die parameter waarschijnlijk op allerlei ingewikkelde manieren verbonden is met allerlei modules. Zodanig dat je als je het één aanpast, je geen overzicht hebt over in wat voor andere aspecten van de software dat een gevolg kan hebben. Dat heeft te maken met het modulair opzetten van software. En wat je ook hoort bij de Belastingdienst, ja, die software die is eigenlijk organisch gegroeid. En organisch groeien, dat klinkt natuurlijk heel mooi, maar in de praktijk wat je krijgt is legacy code. Je zit in de praktijk ook met het probleem dat ontwikkelaars vervolgens weggaan. Die krijgen een betere baan, beter betaalde baan bij Google of bij Facebook. En ja, die leveren daar een stuk software af. Nou, je mag blij wezen als het enigszins gedocumenteerd is. Dus in de praktijk niet goed gedocumenteerd. Ja, wat moet je daarmee? Je hebt geen idee wat het eigenlijk precies doet. Dus dat maakt het ook heel moeilijk om de software vervolgens aan te passen. Dus dat is de algemene opmerking die we maken wat betreft de maatschappelijke relevantie. Ja, hier wordt dan met een beetje natte vingerwerk en nogmaals is niet meer up-to-date wat daar de kosten van zijn. Ja, dit is trouwens ook een mooie, die digitalisering van de rechtspraak. Dat is nog steeds niet rond en volgens mij hebben ze daar gewoon helemaal de stekker uit gehaald met toch wel dit prijskaartje eraan. Maar ja, dit is wel een interessant punt. Kijk, dit is niet mijn expertise, maar je hebt het vak ICT en business. Dit is natuurlijk wel een hele interessante exercitie om, ja, hoe reken je precies uit wat de kosten zijn, überhaupt van softwareontwikkeling, van testen en in het algemeen van softwarefouten in de praktijk. Maar daar heb ik de expertise niet in. En ja, dit is ook een ander aspect, hè, je hebt enerzijds de programmeurs en anderzijds heb je de managers die de zaken moeten leiden en niet altijd evenveel kennis van zaken hebben. Ja, waardoor een grote afstand is tussen de praktijk van het programmeren en ja, de requirements waar de software aan moet voldoen voor wat betreft de klantseisen. Dus over het algemeen kunnen we stellen dat ja, de situatie eigenlijk zorgwekkend is. Ik wil niet zeggen hopeloos, maar het is dus, dat is het vreemde, het is dus eigenlijk al zorgwekkend. Jaar op jaar, hè? Ik bedoel, dat artikel, de software apocalypse, dat dateert al van zo'n 10 jaar. Is er wat veranderd? Nou, niet echt dat ik weet. Nou ja, de grote veranderingen, en dan maak ik even een klein uitweg. De grote veranderingen zijn natuurlijk de ontwikkeling van AI en machine learning. We zien dus nou dat we nu software ontwikkelen gebaseerd op machine learning technieken en AI technieken die een hoge vlucht nemen. En ja, hoe is de situatie daar? Gelden al deze opmerkingen ook voor de ontwikkeling van software voor machine learning en AI? Nou, daar zullen we in dit college niet zozeer op ingaan, eigenlijk helemaal niet. We gaan kijken naar klassieke, standaard, imperatieve programma's en niet naar machine learning technieken of AI. Maar binnen machine learning en AI heb je ook weer andere problemen. Dat heet bijvoorbeeld de accountability van AI en de vraag ook in hoeverre je algoritmes inderdaad niet bepaalde bijvoorbeeld vooroordelen bevestigen. Dus daar is op zich ook een heel interessant domein voor toepassen van ontwikkeling van formele technieken voor de verificatie. Maar die zijn van een gehele andere orde dan de technieken die wij ontwikkelen. Wij beperken ons hier tot klassieke imperatieve programma's. Ja, en dat is eigenlijk een opstapje naar deze slide van ja, software, softwarefouten. Ja, hoezo fouten? Waar komen die fouten vandaan?
Die fouten die worden wel bugs genoemd. En tijdens een fysiek college vraag ik dan altijd van waar komt dat woord bugs vandaan? Maar oké, daar krijg ik nou natuurlijk geen antwoord voor. Maar dat is een of ander insectbug in een relay van een concrete hardware architectuur. Dus eigenlijk heeft dat niks met software te maken, maar dat is geëxtrapoleerd naar fouten in de software. Nou, laten we eens even kijken van wat dat nou eigenlijk is, of wat nou eigenlijk het probleem is. Zoals ik al zei, we kijken in dit college, beperken we ons tot imperatief programmeren stijlen, imperatieve programma's. Zoals bijvoorbeeld programma's geschreven in talen als Java, C++ en gewoon C. Nou, wat is een specifieke eigenschap van zo'n imperatieve programma? Is dat het eigenlijk beschrijft van hoe een probleem opgelost wordt. Met andere woorden, een imperatief programma. Je kunt niet zomaar, even anders gezegd, je kunt niet zomaar begrijpen wat een programma doet als je het programma leest. Want een programma beschrijft alleen maar hoe iets opgelost wordt en beschrijft niet wat opgelost wordt. Daar heb ik een voorbeeld van. Laat ik even doorstomen. Dat is wel een heel eind. Oh ja, hier. Dit is even een fast forward. Maar even om dat duidelijk te maken, dat verschil tussen hoe en wat. Hier een heel simpel programmaatje. Iedereen die enige ervaring heeft in imperatief programmeren, die kan dit zo lezen. Dat is ook een eigenschap natuurlijk van die hogere programmeertalen. Dat is ook de bedoeling dat wij mensen die kunnen lezen. Natuurlijk, deze programma's worden niet als zodanig uitgevoerd door een computer, maar worden vervolgens vertaald in machinecode. Maar wij hoeven in ieder geval niet die machinecode te begrijpen. Want wij kunnen in principe een programma begrijpen op dit hogere abstractieniveau. En hier heb je een stel assignments, dat is een initialisatie van een drietal variabelen. En wat je dan doet is een simpel loopje. Je checkt voortdurend of u plus v kleiner of gelijk is aan x. Nou, en wat je dan iedere keer doet is je hoogt i met 1 op. Je telt bij u v op en je hoogt v met 2 op. Nou, operationeel dan kun je je voorstellen hoe een executie van dit programmaatje verloopt. En als je wilt begrijpen wat het doet, dan is in eerste instantie zou je kunnen volgende kunnen doen, eigenlijk je operationele verbeelding gebruiken. Dan stel je je voor, je hebt een begintoestand en dan ga je één keer door de lus en dan neem je een initiële waarde voor x. Ja, dat moet ik nog even zeggen. Het idee is van dit programmaatje dat de input is x en de output zit in y. En dus is de vraag, wat wordt er in y uitgerekend gegeven, de invoerwaarde van x? Kijk, x verandert niet, maar y wel. Nou, als je dat wilt begrijpen, dan kun je dat proberen te begrijpen door bijvoorbeeld in je hoofd een executie af te laten spelen. Nee, je geeft x een initiële waarde, 3. Nou ja, en dan ga je iedere keer die loop door. En hopelijk krijg je dan, Eureka, een of ander inzicht in de relatie tussen de waarde van die variabelen, die je dan inderdaad ook inzicht geeft in wat het programma uiteindelijk eigenlijk doet. Maar zo op voorhand is dat niet duidelijk. Dus aan jullie om hier eens over na te denken van inderdaad van of misschien zien jullie het 1, 2, 3 dat dit inderdaad zo wat het doet. Maar in ieder geval leek mij dit een mooie illustratie van enerzijds het hoe, hè, wat een programma codeert en anderzijds wat het doet. Nou, en dat verschil, hè, dat feit dat er zo'n verschil bestaat of discrepantie tussen het hoe van een programma en wat het doet, ja, dat is de, zou je in een nutshell zeggen, het hele oorzaak of heeft tot gevolg dat probleem van programmacorrectheid. Want omdat er zo'n groot verschil staat, ja, daarmee kunnen er dus ook gauw fouten optreden. Hè? Omdat het,
Nou ja, ik kan er wel zeggen wat hier staat, wat hier uitgerekend wordt. Hier wordt in i de integer root van x uitgerekend. Nou, dat is dus wat heet een declaratieve beschrijving, is die enorm ver afstaat van het doel van dit programma, van dit programma. En daarmee ja, kunnen er dus ook allerlei fouten optreden. Ja, wat stel je zou bijvoorbeeld die 2, je zou er een 3 van maken. Ja. Dan zou je niet 1, 2, 3 zien, oh, dit rekent dan niet meer de integer root uit. Ja, precies, ja. En ook, nogmaals, je moet ook begrijpen van wat de relatie, om te weten, om in te kunnen zien dat dit programma dat inderdaad uitrekent, wat je dan moet achterhalen en wat je dus niet ziet aan het programma, is wat voor relatie er is tussen die variabelen i, u en v. En dan moet er een bepaalde relatie zijn die garandeert dat als je de loop uitgaat, dat i de integer root is van x. Ja, oké. Dat was even een fast forward. Dus je kunt stellen dat het een probleem van programmacorrectheid voor wat betreft imperatieve programmeertalen is het grote onderscheid tussen enerzijds het hoe en het wat. Heel simpel gesteld. En dat onderscheid dat komt eigenlijk dus voort uit het basisconcept van von Neumann. Van wat een computer is. Ons model van berekening. En ons model van berekening is gebaseerd. Nou ja, je hebt een geheugen, daar sla je gegevens op. En je hebt een of andere CPU die gegevens uit het geheugen haalt, daar iets mee doet en de geheugens weer opslaat. Nou, vervolgens, als je dus een probleem, zo'n computer een probleem wil laten oplossen, dan betekent dat, zeker vroeger, hier zie je dus zo'n hele oude computer, betekende dat je moest coderen, dat je je programma moest coderen in wat heet de assembly code, in een assembleertaal. Dat zijn dus talen die heel dicht staan bij de basisinstructies van haal uit de geheugenlocatie met dit adres de data, doe dit en dat ermee en dan sla het ergens weer anders op. En dan heb je ook allerlei jump opdrachten, maar dat is allemaal heel op een heel klein laag niveau. En een programma wordt dus al gauw een enorme waslijst van instructies waar, ja, waardoor je eigenlijk het bos door de bomen niet meer ziet. Dus veel te gedetailleerd en op een veel te klein niveau om voor een mens uit te maken van wat dat nou eigenlijk doet. En dat was natuurlijk ook de motivatie en de inspiratie voor de ontwikkeling van hogere programmeertaal. Dus hier noem ik even Alan Turing. Alan Turing bedacht deze abstractie, hè, van ons berekeningsmodel zoals dat door Von Neumann initieel geconcipieerd was. Maar dit is gewoon een abstract model daarvan. Hè. Dit is, zou je kunnen zeggen, dit is de CPU. En dan heb je hier de tape, dat stelt het geheugen voor. En dan heb je een lees- en schrijfkop. En het programma bestaat dan uit, dan ga naar links, ga naar rechts. Als je een 1 leest, herschrijven tot de 0, et cetera. Nou, dan met die basisinstructies, er zijn dus ongelooflijk simpele, primitieve instructies, kunnen we toch hele complexe problemen oplossen. Maar met wel als gevolg dat die programma's wel heel complex worden. En dat het heel moeilijk inzichtelijk is, moeilijk in te zien, is om ja, zo'n programma te begrijpen. En er komt natuurlijk al heel snel een foutje. Hè? In plaats van dat je naar links gaat, ga je toevallig net één te ver of zoiets. Ja, en dan kan de hele zaak zo in de soep lopen. Dat is natuurlijk ook een feit dat hele kleine foutjes, plus 1, min 1 of wat dan ook, kunnen leiden tot een hele crash van je software. Was daar ook niet zo'n voorbeeld van zo'n space shuttle die de ruimte ingestuurd was, de Adriane? Ja, dat waarbij, was... waarbij er een floating point in een verkeerd register werd geplaatst. En dat was uiteindelijk de oorzaak van de crash. Nou ja, dan heb je dus een hele rocket die ontploft in de lucht. Ja. Het is een groot gevolg van een klein foutje. Ja.
Ja, en volgens mij waren er ook wel dingen als van, gewoon nog dommer, verkeerde omzetting van de verschillende meetsystemen, van het mijlsysteem in het metersysteem hier. Dat soort kleine dingetjes. Maar ook meer fundamentelere zaken. Ja, ook een klein ding is bijvoorbeeld, hè, als je in Java een array declareert met een bepaalde lengte, ja, dan kun je soms letterlijk uit de bocht vliegen, dat je een array out of bound exceptie krijgt. Dus dat je niet nauwkeurig gecheckt hebt in een loopje bijvoorbeeld of je wel iedere keer nog steeds binnen de bound zit. Dat zijn dus eigenlijk relatief kleine huistuin- en keukenfouten, maar die kunnen wel als oorzaak hebben dat je hele programma crasht. Maar er zijn ook fouten die meer voortkomen uit een bepaalde misconceptie van je aanvankelijke opzet van je programma. Zo hebben wij hier op het CDI samen met onze collega Stijn de Gouw, die ook in Leiden gepromoveerd is, die ik als promovendus heb begeleid. En die heeft inmiddels al een tijd geleden een cruciale bug gevonden in een sorteeralgoritme dat een onderdeel is van de Java Collections Framework. En dat sorteeralgoritme dat heet TimSort en dat is een wijdverbreid, veelgebruikt sorteeralgoritme. Dat zit bijvoorbeeld ook in je Androids en alle smartphones die op Android draaien, die maken daar in principe ook gebruik van. En dat is een apart sorteeralgoritme dat echt gericht is op het sorteren van grote hoeveelheden gegevens in een efficiënte manier. En dat is gedaan op basis van een bepaald wiskundig principe, maar dat is net op een verkeerde manier geïmplementeerd. Niet door domweg een foutje van, nou ja, ik heb een bepaalde bound niet echt in acht genomen, maar echt door een misconceptie in hoe je dat wiskundige principe correct kunt implementeren. Dus nogmaals, die fouten kunnen zowel op het niveau van huistuin- en keukenfouten, array out of bound, nul-pointer exceptie en noem maar op, maar kunnen ook vaak voorkomen uit een fundamentele misconceptie van wat je. Hoe het programma je probleem moet gaan oplossen. En wat was het resultaat van die fout in dat sorteringsalgoritme? Ja, uiteindelijk wel dat er een array out of bound was. Dat wel, maar dat was dus niet een simpel dat je te ver doorgaat, maar dat was echt gebaseerd op dat een bepaald. Men ging ervan uit. Dat een bepaald algoritme een bepaalde relatie tussen zijn variabelen onderhield. Dat dacht men. En men dacht daarmee dat omdat die relatie gold, dat men aan een bepaalde array een bepaalde bound kon toekennen. Maar dat bleek niet zo te zijn. Dat algoritme respecteerde niet een bepaalde invariante betrekking tussen bepaalde variabelen waarop het stellen van die bound gebaseerd was. En daarmee ging bij bepaalde invoer kon je het programma laten crashen op een array out of bound exceptie. Oké, een kleine joke, grapje, wat te doen met bugs. Ja, er zijn verschillende manieren. Ja, er zit toch een serieuze ondertoon. Want even terugkomend op die software-apocalypse. Nou, neem bijvoorbeeld Facebook. Ik weet niet of het inmiddels een beetje veranderd is. Maar een tijd terug, ik weet niet meer precies, ik kan me niet zo direct herinneren wat de leuze was. Maar de leuze Move fast, break things. Ja. Move fast, break things. Dat wil zeggen, snel software ontwikkelen en direct uitgeven. En dan vervolgens, eigenlijk zijn wij de guinea pigs, hè, de gebruikers zijn de guinea pigs, eventueel fouten, oké, als ze optreden door actueel gebruik van het programma, oké, dan gaan we alsnog wel bekijken. Hè? Dus ja, eigenlijk maakt het dus niet zoveel uit of die software fout is of niet, afhankelijk van wat het effect is door de gebruiker.
En dat zie je ook, dat merk ik ook wel onder, als ik praat met enkele promovendi, voormalige promovendi van mij die in de industrie werken, dan vraag ik wel eens, ah, zouden jullie geïnteresseerd zijn in formele technieken? Zo weet ik bijvoorbeeld, is er een promovendus die werkt bij een security bedrijf, die ook veel software levert voor de overheid. En ja, daar zou je toch ook verwachten dat dat, en die programmeren dus ook in Java, dat programmacorrectheid daar wel een zorg of een issue is. Nou ja, dat onderkennen ze ook wel, maar ja, dat willen ze niet aan, omdat ze, het past niet in het businessmodel. Het kost te veel tijd. Ja, het gaat... Nou ja, als je foutloze software levert, dan heb je natuurlijk niets meer te verdienen aan je softwareonderhoudscontract. Hè? Dat is toch nog een ander heel kwalijk iets. Volgens mij tegenlicht VBRO heeft daar wel fraaie uitzendingen over. Over het businessmodel van softwarebedrijven als Oracle, meende ik, was met name. Die de naïeve klanten als de overheid helemaal in een wurg gegrepen hadden. Omdat ze software leverden waarvan ze wel wisten. Of eigenlijk is businessmodel niet zozeer, nou ook wel, maar niet alleen maar de ontwikkeling van software. Maar met name de onderhoud en de aanpassen aan nieuwe eisen. En daar is een hele interessante documentaire over hoe zo'n softwarebedrijf dan bijvoorbeeld zo'n klant als de overheid helemaal in een wurggreep kan krijgen. Met steeds maar oplopende kosten zonder echt uitzicht op dat het nou eindelijk eens een keer klaar is. Nee, het is nooit klaar. Blijf maar doorgaan. Dus ja, men kan op verschillende manieren tegen die bugs aankijken. Nou, wij zijn een beetje streng in de leer. Wij hebben het idee van ja, software moet gewoon correct zijn. Ik bedoel, software, dat is die standaard Sleetse slogan. Hè? Dus software, onze hele maatschappij is gedigitaliseerd, dus overal draait software. Ja, natuurlijk moet dat correct zijn. Het zou een mooi boel zijn als bijvoorbeeld de ingenieurs zich ook niet zo zorgen maakten om het bouwen van bruggen en weet ik wat. Ja, waarom zouden we nou precies gaan uitrekenen of zo'n brug bij een bepaalde frequentie van vrachtwagen enzovoort het wel gaan houden. Hè? Want we proberen wel. Ja, dat gaat natuurlijk niet werken. Hè, dat moet, zo'n brug wordt gebouwd op basis van de mechanica. Met de garantie dat zo'n ding een bepaalde frequentie van vrachtverkeer aan kan. En dat is natuurlijk volstrekt onacceptabel. Dat je gewoon geen goede berekeningen hebt ter grondslag aan het bouwen van bijvoorbeeld bruggen of huizen of wat dan ook. Ja. Naar mijn bescheiden mening zou hetzelfde moeten gelden ook voor software. En daarin volg ik, en ben ik niet de enige, en volg ik onze Nederlander Edgar Dijkstra, inmiddels alweer een tijdje overleden, een Turing Award winnaar. Turing Award is zeg maar de Nobelprijs van de informatica. En er zijn nogal wat Turing Award winnaars onder wat wij dan noemen de theoretische informatica, die zich met name bezighoudt met formele technieken voor het aantonen van correctheid van programma's. En Dijkstra was daar een van de founding fathers, een van de grondleggers van de theoretische informatica, maar ook van gestructureerd programmeren. Hij was ook in Nederland een van de eerste programmeurs. En bekend is bijvoorbeeld de ontwikkeling van een operating systeem. Toen hij nog werkte aan de Technische Hogeschool in Eindhoven. Later in zijn carrière is hij verhuisd naar Austin, Texas. Maar in Eindhoven heeft hij op basis van het principe van gestructureerd programmeren. Dus dat is modulair en dat is compositioneel en dat is met... Vanuit een masterplan, zeg maar. Maar niet dus lukraak heeft hij een operating systeem. Toen destijds, dat was
denk inmiddels 50, 60 jaar geleden. Hè? Dus dat was nog echt in de begintijd ook van ja, hoe ontwikkel je dat soort complexe systemen. Complex ook wat betreft het besturen van allerlei parallele en concurrente processen. Het is wel grappig om te vermelden dat hij dat systeem, dat operating systeem, noemde hij de. Het Engelse de, THE. En dat vonden natuurlijk Engelstaligen nogal arrogant. Maar dat sloeg natuurlijk gewoon op de Technische Hogeschool Eindhoven. Ja, dat is grappig. En van hem is ook de belangrijke, of ja, eigenlijk wel voor de hand liggende, maar een belangrijk inzicht. Dat met debuggen of met testen, ja, kun je alleen fouten vinden. Nou ja, dat is in de praktijk dat alleen... Dat moet je misschien wel een beetje tussen quotes zetten. Dat is natuurlijk in de praktijk wel belangrijk. Dat je ook methodes hebt met behulp waarvan je fouten kunt vinden. Maar ja, het probleem met debuggen en testen, daar blijft het bij. En als je geen fouten meer vindt, dan wil dat nog niet zeggen dat er geen fouten zijn. Ja? Dus echt correctheid kun je met debuggen en testen niet vinden. Dit had ik dus al besproken, hè, als het programmaatje dat illustreert het verschil tussen het hoe en het wat. En ja, dit is dus de illustratie van dat debuggen. Hè, wat je ook mentaal doet, wil je begrijpen wat het programmaatje doet. Je hebt geen idee. En dan, dan kun je bijvoorbeeld zo'n matrix opstellen. Hè. Je stelt de variabelen die in je programmaatje voorkomen. Je geeft... X een initiële waarde, je weet dat I, U en V op deze manier geïnitialiseerd wordt. Nou ja, en dan laat je het lopen. Ja, en dan zie je dus die evolutie in de waarde. En dan zie je het waardeverloop. Nou ja, dan hoop je maar dat je gewoon uit dat waardeverloop een inzicht krijgt van wat dat ding nou eigenlijk doet. Maar zoals ik dus al verklapt heb, is dit wat uitgerekend wordt. De integer root, dat wil zeggen I in het kwadraat is kleiner of gelijk aan x en x is kleiner dan i plus 1 in het kwadraat. Dat moet gelden aan het eind. Als het programma termineert, dan termineert hij in deze toestand. Nou, hier zie je dus een beschrijving van het wat. Maar dit is dus geen programma, hè? Dit is gewoon een assertie. Een assertie die een relatie tussen de waarden van je variabelen beschrijft. Een programma beschrijft niet wat... geldt in een toestand. Nee, het programma is eigenlijk gericht op het veranderen van de toestand. En hoe dat precies verandert, wat er dan in de volgende toestand geldt, gegeven dat er iets geldt in de toestand daarvoor, ja, dat wordt niet gespecificeerd door een programma. Een programma, hè, bijvoorbeeld een assignment, zegt alleen, oh, ik verander een bepaalde variabele, die krijgt een nieuwe waarde. Maar wat dat voor een effect heeft op de toestand wat betreft de relatie tussen de waarde van de variabelen, dat zegt een programma niet. En Floyd, dat is ook alweer van een hele tijd terug, was een van de eerste, trouwens ook Alan Turing kwam op dat op zich voor de hand liggende idee, om dit soort asserties in een logica te gebruiken om de toestanden te beschrijven. Te beschrijven wat er in een toestand geldt. En daarmee kun je dus beschrijven wat het effect is van een toestandsverandering. Hè, zoals hier dus, nogmaals, deze assertie beschrijft wat de eindtoestand is van dat programmaatje wat we net lieten zien. Dus een logische formule en een assertie, dat is hetzelfde? Ja, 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 dat is een goed punt. Ja, dat gebruik ik als synoniemen. In de programmalogica, wat we zometeen zullen zien, wat we gaan verbinden, is enerzijds een programma, die beschrijft hoe de toestand verandert, en anderzijds een logica die we gebruiken voor de beschrijving van toestanden. En wij gebruiken dan assertie's, en dat zijn dus, wat Hans-Dieter opmerkte, gewoon logische formules in de doorgaans eerste orde predicaatlogica. En als het goed is, hebben jullie dat in het eerste, dan wel het tweede jaar gehad, het vak logica. Dan heb je iets wat bijvoorbeeld propositielogica. Dat is een van de basislogica's. Daar abstraheer je van de interne structuur van een bewering. Een bewering is gewoon een lettertje P.
En dan heb je een andere atomaire bewering, lettertje Q. Nou, dan kun je zeggen P en Q, P of Q, niet P. He, in de propositielogica kijk je niet naar de interne structuur van beweringen, maar hoe je beweringen kunt opbouwen door middel van logische connectieven als conjunctie, disjunctie, negatie, implicatie. Maar wij kijken naar predicaatlogica. Dit is een predicaatlogica, predicaatlogische formule. Eigenlijk moet je dit, ja, dit is een shorthand, een afkorting. Eigenlijk moet je dit lezen formeel in een predicaatlogica als een conjunctie van twee formules. Y kwadraat is kleiner of gelijk aan x. En x is kleiner dan y plus 1 kwadraat. Dus zie je een conjunctie tussen twee atomaire formules. En die atomaire formules hebben zelf weer een structuur, want het zijn in dit geval ongelijkheden tussen rekenkundige expressies. En een taal dus die je in staat stelt om relaties te beschrijven tussen de waarden van variabelen, dat is predicaatlogica. Die relaties heten ook wel predicaten. Maar in dit college gaan we dus uit van dat je weet en kennis hebt van de predicaatlogica, van de eerste orde predicaatlogica. Dat is het uitgangspunt. En dat gaan we in dit vak, die twee werelden, die gaan we dus combineren. De wereld van enerzijds programma's, het hoe, en anderzijds de wereld van de predicaatlogica, eerste orde predicaatlogica, het wat. En dat wordt op een hele voor de hand liggende wijze gedaan. Een wijze geïntroduceerd door Sir Tony Hoare. Sir, en deze leeft nog, ook een Turing Award winnaar. En die heeft de Hoare-logica, hoe kan het ook anders, ontwikkeld. En het basisidee van een formule in de Hoare-logica is wat heet een Hoare-triple. En zo'n Hoare-triple bestaat uit een programma of statement. Dat noemen we hier ook, dat zijn synoniemen, programma, statement. En twee asserties, dus twee formules in de predicaatlogica. Dus P en Q staan voor asserties, waarbij P noemen we de preconditie en Q noemen we de postconditie. Dus dit is de syntax. Dit is de syntax van een specificatie van de correctheid van een programma. En het idee van deze specificatie, deze correctheidsspecificatie, is dat deze pre- en postconditie, dat nogal vanzelfsprekend, het input-output gedrag van een programma-statement beschrijft. In de volgende zin, dus dit is de definitie, de semantiek, van zo'n Hoare-triple. Zo'n specificatie is waar als elke terminerende berekening van die statement S in een begintoestand waarin die preconditie P geldt, resulteert in een eindtoestand waarin die postconditie Q geldt. Dus je start die statement S in een bepaalde begintoestand en als die begintoestand die preconditie P waarmaakt, en als vervolgens die statement S termineert, dan moet die termineren in een eindtoestand waarin Q geldt. Dus ja, je ziet uit begintoestand en eindtoestand, die twee begrippen, dat is die, zo'n correctheidsspecificatie, de input- en outputgedrag beschrijft. Je ziet het als een functie. Dus zou dat voorbeeld net van het uitrekenen van die integer root, die formule zou een goede formule zijn voor een... voor een postconditie. Ja, ja. En dan is natuurlijk de interessante vraag. Wordt die postconditie, geldt die in elke eindtoestand onafhankelijk van de begintoestand? Ja. Wordt die eindtoestand altijd bereikt vanuit een willekeurig begintoestand? Of moet ik een bepaalde conditie eisen op mijn variabele, zodanig dat die postconditie waar is aan het eind? En dat is in het algemeen wordt dat uitgedrukt dus door de preconditie. Oh ja, want dat was ook in het vorige voorbeeld. Dat x die moest ook voldoen aan het begin aan een bepaalde waarde. Ja, hier staat dat. Even zien. De initiële waarde van x is groter of gelijk aan 0. Ja. Dus dat zou dan goed zijn voor als een preconditie. Dit zou dan een preconditie zijn, ja. Want ja, dan zou je even moeten kijken van
in welke zin precies die preconditie, want ik weet nou niet direct of die preconditie inderdaad echt, dat zou wel een leuke opgave zijn of een discussiepunt, om te zien of deze preconditie inderdaad nodig is om af te dwingen dat aan het einde van dit programmaatje inderdaad deze postconditie geldt. Daar twijfel ik nu even aan. Is dit inderdaad echt nodig? Of is dit voor een andere manier nodig? Bijvoorbeeld terminatie af te dwingen. Dat vraag ik me nu even af. Dus dat is misschien wel een aardige discussiepunt om te kijken van is dit echt deze conditie nodig om deze postconditie te garanderen? Want daarmee heb ik dat eigenlijk al gesuggereerd, namelijk het volgende issue dat ik hier wil op focussen, dat je hier alleen maar iets zegt over terminerende berekening. Je zegt niks over niet terminerende berekening. Je zegt niks over wat als dat programma in een gegeven begintoestand waarin de preconditie geldt, niet termineert. Daar zegt deze semantische beschrijving niks over. Dan laten we eens kijken van wat dat precies betekent. Ja? Aan de hand van enkele concrete, simpele voorbeelden. We beginnen heel simpel. Gewoon om een look en feel te krijgen van het soort correctheidsspecificaties. Nou, dat is een waarheid als koe. Hè? Je zet, dit is... In het algemeen in onze programmeertaal en in al die voorbeelden abstraheren we van typering enzovoort. Dan halen we gewoon uit de context. Hè. Blijkbaar, dit is 0, dus blijkbaar is x een integer variabele. Ja, dat zetten we er allemaal niet expliciet bij. Dus ik zet een integer variabele op 0. Nou, oké, na afloop geldt dat natuurlijk x is 0. En geldt dat onder bepaalde voorwaarden? Nee. Dat geldt niet onder bepaalde voorwaarden. Voor willekeurige begintoestand geldt na afloop van x wordt 0, dat x inderdaad gelijk is aan 0. Merk op trouwens, de syntax wijkt af van Java. Java gebruikt voor assignment gewoon de is gelijkteken en voor de logische gelijkteken de dubbele is. Maar wij gebruiken voor assignment de ouderwetse notatie, zo je wilt, van kolom en dan is. En voor logische gelijkheid gewoon de is gelijkteken. Dus ja, evident toch? Die eerste, die tweede ook, lijkt mij. Hè? Als je x zet op de waarde van y 1 opgehoogd, nou ja, dan geldt natuurlijk na afloop dat x gelijk is aan y plus 1. En ook hier weer geldt natuurlijk, geldt dat altijd vanuit een willekeurig begintoestand. Kijken we naar deze assignment. Je zet nu x op y plus 1 en je beweert dat dan na afloop x gelijk is aan 1 en dat y gelijk is aan 0. Nou ja, dit geldt natuurlijk alleen als aan het begin ook geldt dat y gelijk is aan 0. Alleen als y gelijk aan 0 is, dan is het inderdaad zo dat na afloop x gelijk is aan 1 en y is gelijk aan 0. Dus wat je hier doet is, je bedenkt wat is nou de begintoestand? In het geval van die laatste. Ja. En dan kan x een willekeurige waarde hebben. Zolang y maar gelijk is aan 0. En dan voeren we het programma uit. En bij het uitvoeren van het programma veranderen we de waarde van x naar y plus 1. En omdat we al wisten, y was 0. Weten we dan aan het einde van het programma, dan moet x wel 1 zijn geworden. Ja, maar dat is een goed punt. Wat je nou laat zien, maar dat komen we zo meteen op. Jij redeneert nou eigenlijk van links naar rechts. Van begin naar het eind. Ja. En daar zullen we nog dat zullen we nog nader bespreken. Dat zullen we nog nader bespreken. Want je kunt inderdaad twee manieren afhaken. Kijk, je kunt een gegeven preconditie en een assignment. Wat is de postconditie? Maar je kunt dus ook afvragen, geef postconditie en dan zijn wat is de preconditie? Ja. Maar daar zullen we nog uitgebreid op terugkomen. Nou, dit zijn oefeningen, die laat ik aan jullie verder over te bespreken. Dus volgende week
Het werkcollege, en ik herhaal nog even, dat werkcollege vindt dus plaats fysiek op de tijd van het hoorcollege. En in dezelfde zaal als van het hoorcollege. En dan is het de bedoeling om deze dingen, deze gevallen te bespreken. Oké. Okay. We gaan nog even verder voor deze keer. Andere oefeningen zijn bijvoorbeeld. Kijk, als je sequentieert, het is een sequentiële compositie van twee eenvoudige assignments. En we zullen laten zien om te beredeneren bijvoorbeeld dat als x gelijk is aan y aan het begin, dat na deze twee updates van x en y, x gelijk is aan y. Om dat te beredeneren zullen we in het algemeen een assertie moeten vinden die hier tussen geldt. We moeten eigenlijk die pre- en die postconditie aan elkaar knopen. En dat moet door middel van een tussenliggende assertie. Wat het programma nu doet, is het verandert eerst x door het eentje op te hogen. En daarna verandert het y door het y eentje omhoog te verhogen. Ja. En wat je nu zegt, is dat voor al die tussengelegen toestanden zoeken we naar een toestandsbeschrijving. Ja. En dat is dan zo'n assertie. Ja, naar een toestandsbeschrijving, een tussenliggende assertie, die geldt na dit gegeven dat x gelijk is aan y. Dus deze preconditie in die assignment moet garanderen dat die postconditie hier geldt. Maar deze postconditie is dan weer de preconditie van dit. En die moet dan ervoor zorgen, garanderen, dat na die assignment dit weer geldt. Ja? Dus enerzijds is het een postconditie door dit waargemaakt wordt. En anderzijds is het een preconditie die deze postconditie moet afdwingen. En dezelfde vraag is... kun je hier stellen, wat is een tussenliggende assertie voor dit programmaatje dat je kunt gebruiken in een loop voor het uitrekenen van de quotient en de remainder van y en x. Je trekt van ri af en je hoogt de quotient met 1 op. En dan is de bewering dat als x gelijk is aan de quotient maal y, dus x is q maal y, dan blijft plus r, dus een remainder, en die remainder is groter of gelijk aan y, dan geldt na afloop dat nog steeds. Dus ook hier weer dezelfde vraag. Kun je een assertie vinden die de postconditie is van deze assignment met betrekking tot die preconditie, en anderzijds die een preconditie is die deze postconditie afdwingt, gegeven deze assignment. Maar deze vragen mogen jullie allemaal checken. Behandelen tijdens het werkcollege. Hier nog even, ik ga nou even door een stel simpele controlestructuren. Hè. Je hebt nou een voorbeeld van assignment gezien, van sequentiële compositie. Hier zie je de keuze statement. Dit is een simpele conditionele statement die in M de maximum uitrekent van x en y. Dus wederom, x en y en M zijn weer integer variabelen. Nou, dit is simpel. Hè? Als x groter dan y is, ja, dan is het maximum natuurlijk gelijk aan x. En anders, dus als x kleiner of gelijk aan y is, dan is het maximum gelijk aan y. Nou, hoe kun je dat beschrijven als postconditie? Nou, kun je schrijven van. Je kunt dat schrijven op verschillende manieren. Het is niet één manier. Je kunt het ook als een implicatie beschrijven. Maar ik hier heb gekozen voor een disjunctie. He, ofwel m is gelijk aan x en x is groter dan y, of m is gelijk aan y en x is kleiner gelijk aan y. Dat drukt dus uit dat m inderdaad het maximum is van x en y. En ook hier hebben we geen preconditie nodig om dat af te dwingen, die postconditie. Zouden we dat ook kunnen uitdrukken met bijvoorbeeld een max-operator? Dat we zeggen m is gelijk aan max x, y? Ja, dat kan. Maar dan als je daarover redeneert... Want soms zul je moeten redeneren over specificaties, wat ik al eerder, wat we in het begin al zeiden, van programmacorrectheid. Je beschrijft de correctheid van een programma met behulp van een specificatie, maar die specificaties komen ook niet uit de lucht vallen. Die worden ook door ons bedacht. En het is ook de vraag, is die specificatie wel correct? Als je daar een beetje over nadenkt, dan kun je echt moedeloos worden, want... daar hebben we eigenlijk het probleem verschoven van de correctheid van het programma naar de correctheid van de specificatie. En
Soms heb je dan ook nodig dat je inderdaad gaat logisch redeneren over je specificatie, om te kijken of die specificatie ook inderdaad beschrijft van wat je in je hoofd hebt. Dat het niet onbedoelde consequenties heeft. En zo kun je bijvoorbeeld hier wel een afkorting gebruiken van m is max x, y. Maar soms om te redeneren over wat dat precies betekent, zul je zijn betekenis moeten uitschrijven. Dit is de, zeg maar, de laag bij de grondse axiomatisering van die max-operatie. Oké, okay, nou hebben we die ander voorbeeld. Hier zeg je, als i ongelijk is aan 0, nou ja, dan kun je dus veilig delen. Hè? Dan krijg je stopje in z, x gedeeld door i, en anders doe je niks. Nou, en dat kun je dus omschrijven als postconditie. Als i ongelijk aan 0 is, dan geldt dat z x gedeeld door i is. Of het aantal malen dat i in x gaat. Dat zijn simpele voorbeelden. Dit kun je natuurlijk ook als een disjunctie hebben. Want p impliceert q is hetzelfde als niet p of q. Dus dit kun je ook logisch equivalent beschrijven als i is 0 of dit. Kijk, en daarin zie je soms ook hè, dat vaak ook de formulering kan een rol spelen. In de formulering van je specificatie kan ook een belangrijke rol spelen in je correctheidsbewijs. Het is niet zo dat per definitie het niet uitmaakt. En daarom is het soms ook belangrijk, van belang, dus dat je redeneert over je specificatie, kijkt naar welke equivalente vorm het meest geschikt is. Dan heb ik toch een vraagje over skip. Want wat doet skip? Skip skipt. Het doet niks. Skip verandert niet de toestand dan? Nee. Ja. Het is een loos ding. Dus als i gelijk is aan 0, dan is het effect van deze conditionele statement is niks. Dan gaan we gewoon open naar de volgende instructie. Ja, dit is een ander. Belangrijk construct. Eigenlijk hebben we nu zo'n beetje alle taalconstructen, basistaalconstructen van imperatief programmeren talen gezien. Basis assignment, sequentiële compositie, if then else en while. En dat is onze programmeertaal waar we toe in eerste instantie zullen beperken. Om te kijken van hoe we over de correctheid van dergelijke simpele programma's kunnen redeneren. Het lijkt een simpel taaltje, maar als je gaat onderzoeken van hoe we überhaupt kunnen redeneren op programma's, dan ga je natuurlijk niet kijken naar complexe Java-programma's met multithreading, exception handling en wat die smeer zei. Je gaat je eerst kijken van hoe kunnen we redeneren over simpele programma's en vervolgens ga je kijken hoe je die bewijstechnieken incrementeel kan uitbreiden naar meer complexe programma's. Nou, hier zien we een paar simpele while-programma's over een array. Hier is A een array. Dat kunnen jullie in het boek lezen bij in het college. In de stof gaan we uit van een soort met geïdealiseerde arrays die verder geen bound hebben. En bijvoorbeeld dit is een array van alle integers naar integers. En heeft dus geen upper bound of geen lower bound. Dus je hebt geen array out of bound exceptie. Het is eigenlijk in abstracto gewoon een functie. En daarmee abstraheren we in eerste instantie inderdaad van array out of bound excepties. Later kunnen we misschien nog eens even nadenken over hoe we die bewijstheorie die we nou in eerste instantie ontwikkelen, kunnen uitbreiden tot dat soort verschijnselen. Als array out of bound exception. Nou, dit is een heel simpel voorbeeldje van een programma dat een nulpunt zoekt in een array vanaf rechts, vanaf de initiële waarde van x. Ik heb niks gezegd over x. X heeft een
initieel een willekeurige waarde. Ik veronderstel dus een intertje waarde. Maar we hogen hem iedere keer met 1 op, totdat we een nulpunt vinden in die array. Dus we zoeken rechts van x een nulpunt. Ja, en evident geldt dan na afloop dat ax gelijk is aan 0. Ja, want dat zul je ook zo meteen in die bewijstheorie zien, dat deze loop ga je pas uit als ax gelijk is aan 0. Dus in de eindtoestand van deze loop moet natuurlijk de negatie van die boolean conditie gelden. Moet dus gelden ax is 0. Ja, wat zou er gebeuren als er geen 0 is in die array A? Ja, dat is een interessante vraag. En daar komt om de hoek kijken de specifieke betekenis van dit soort correctheidsspecificaties. Als er geen nulpunt is, dan rechts, dan kan ik hier van alles neerzetten. Dan kan ik hier zelfs false neerzetten. False is een assertie, de contradictie van x is 0 en x is ongelijk aan 0. Dus geen toestand waarin x 0 is en x is ongelijk aan 0. En dat is contradictie, dat korten we vaak af met het false. Je hebt de boolean waarde true en false. En false is nooit waar. Er is geen toestand waarin dat waar is. En mijn bewering is van als deze array A, als hij geen nulpunt heeft, dan kan ik hier in principe gewoon false neerzetten. En waarom is dat dan? Omdat dat ding dan niet termineert. Oh, dus het while-programma termineert niet? Nee, als die array zo is dat het programma niet termineert, dan mag ik hier false neerzetten. Want wat was de betekenis van deze correctheidsspecificatie? Dat voor willekeurig begintoestand waarin true geldt, dat is dus elke toestand, hè, elke toestand, in elke toestand geldt true. Als dat ding termineert, dan moet false gelden. Maar dat ding dat termineert niet. Dus geldt automatisch dat als hij termineert, dat dan false geldt. He, je hebt te maken met een implicatie. He, als hij termineert, dan geldt dat. Ja, dan geldt dat. Wat dan daarna geldt, dat geldt altijd als dat ding ook niet termineert. He, dat komt voort uit P is impliciet Q is waar als niet P, als P niet waar is. Dus als er geen terminerende berekeningen bestaan van dit programma, ja, dan kan ik hier als postconditie van alles neerzetten. Dus we hoeven eigenlijk alleen te kijken in deze eerste correctheidsbewering naar die executies, die runs, waarin we weten dat die gaat termineren. Ja, dus we weten van tevoren al, als we de postconditie bereiken, dan moest er ook op het begin al zo'n nulpunt bestaan. Nou, hier niet helemaal. Want we weten, nogmaals, we weten niet of er zo'n nulpunt überhaupt wel bestaat. Namelijk als dat programma gewoon niet termineert. Dus dan bestaat er geen nulpunt. Maar dan zegt deze specificatie niks. Nee. Als die nulpunt niet bestaat. Nee. Nee, precies. Ja. Hij zegt alleen wat, dat als er een nulpunt bestaat, dat daarna afloop x precies op dat nulpunt staat. Dat zegt dat ding. Als er een nulpunt staat, hè, dus die x zeg maar is een pointer, die loopt door die array heen. En deze formule zegt eigenlijk niks anders. Als er een nulpunt bestaat, dan staat x daarop te wijzen. Maar als er niet zo'n nulpunt bestaat, ja, dan zegt dit niks. Maar daar komen we nog met wat oefeningen op terug. Maar dat is wel een cruciaal aspect van de interpretatie van deze correctheidsspecificaties. Dat je abstraheren van terminatie. We eisen niet dat het programma termineert. En dat is in wezen wat we in het tweede blok doen. Dan gaan we kijken naar wat we noemen in de literatuur totale correctheid. En daar ga je ook eisen dat als de breekconditie geldt, dan moet het programma termineren. En dan moet het termineren in een toestand waarin de postconditie geldt. Bijvoorbeeld dit geldt dus. Die
Ja, dat is dus terminatie is totale correctheid. En die interpretatie die we nu in het eerste blok bekijken, dat heet partiële correctheid. En het is dus partieel omdat we niet afdwingen dat het programma termineert. Bijvoorbeeld, ja, dit programma hoeft natuurlijk niet te termineren vanuit de willekeurig begintoestand. In totale correctheid, als dit waar zou moeten zijn, dan moet het zo zijn dat deze array inderdaad ook inderdaad een nulpunt heeft vanuit willekeurig begintoestand. Dan zegt deze correctheidsspecificatie eigenlijk, ah, die array die heeft een nulpunt. Maar in partiële, en tevens aan het eind staat die x op dat nulpunt. Maar in partiële correctheid zeg je alleen maar, als het ding een nulpunt heeft, dan staat x op dat eindpunt. Of op dat nulpunt, sorry. Even kijken, dan hebben we er hier nog een. Ja, hetzelfde statement, maar een andere specificatie. Oh, dat is wel interessant. Je kunt dus voor hetzelfde programma kun je verschillende pre- en postcondities geven. Ja, inderdaad. Er is. Ja. Waarom zou dat zijn? Nou, omdat je niet altijd geïnteresseerd. Nou ja, bijvoorbeeld alleen al gegeven de preconditie. Soms ben je alleen maar geïnteresseerd in wat het programma doet in bepaalde begintoestanden. En ben je niet geïnteresseerd wat dat ding doet als bijvoorbeeld x kleiner dan 0 is of weet ik veel wat. He, een programma is vaak ook stelt eisen aan de begintoestand voor zijn correct functioneren. Dus daarom ben je niet daarom heb je vaak één specifieke preconditie. En dan wil je dus een beschrijving geven van wat dan na afloop geldt. Maar het wil niet altijd zeggen dat je bijvoorbeeld de hele functionaliteit, hè, want zo'n correctheidsspecificatie geeft de functionaliteit van je programma weer, hè, de input-output gedrag. Kijk, je hoeft niet speciaal je functionaliteit helemaal vast te leggen, te beschrijven met één pre- en postconditie. Want dat kan in het algemeen leiden tot hele complexe pre- en postcondities. Wat je dus eventueel, dat is voor modulair bewijzen, misschien handig is dat je het opknipt in allerlei aparte pre- en postconditiespecificaties en die vervolgens allemaal apart gaat bewijzen. Dus in simpeler, ja, je hebt een complexe beschrijving van je functionaliteit, maar die splits je op in simpeler dingen en hopelijk ja, zijn die dingen ook simpeler te bewijzen. Dus daarom is het in de algemene praktijk ook nuttig om gebruik te maken van verschillende correctheidsspecificaties. Je hoeft niet één zaligmakende correctheidsspecificatie noodzakelijkerwijs mee te werken. En je hebt het over functionaliteit van input-output. Ja. Zou je daar misschien wat meer over kunnen vertellen? Hoe kun je dat zien? Dat een input-output, wat is dan daarbij de functionaliteit? Nou ja, het begrip functionaliteit, zoals we dat losjes gebruiken in de context van software, hè, dan zeg je, dat je als je een library hebt en je hebt allerlei modules daarin, dan heb je het ook over de functionaliteit. In een Java heb je een documentatie van wat de functionaliteit in informele bewoordingen. Dan beschrijf je dus wat zo'n ding geacht wordt te doen. Dat heet dan de functionaliteit. Maar dat is dus zo'n Java documentatie, dat is informeel. Hè, wat het programma doet, bijvoorbeeld, hè, dat zijn ook genoeg informele beschrijvingen van een preconditie, dat zegt van ja, deze operatie doet dit en dat, maar alleen vanuit die begintoestand of alleen met deze parameters. Hè, wij garanderen niet dat dat ding correct wordt als jij allerlei rare parameters meegeeft. Nou, dat is garbage in, garbage out, hè? Ja. Dus als het niet voldoet aan de preconditie, ja, dan garandeer je eigenlijk niks. Nee, en dan kun je mij dus ook niet aanspreken, hè? Als jij een gebruiker bent en je gebruikt mijn software
En je zegt, ja, hey, het gaat helemaal mis enzovoort. En dan zeg ik, wel, ja, nou ja, oké, okay, maar ja, kijk eens hier. Je gebruikt deze methode of deze module. Die pas je toe op een toestand die niet voldoet aan die preconditie. Ja, dan is het mijn verantwoordelijkheid niet meer. Dat is ook het begrip contract. Het wordt ook vaak dit soort specificaties worden contracten genoemd. Het is een contract tussen de, zeg maar de ontwikkelaar, degene die ze ontwikkelt, en de gebruiker. De ontwikkelaar die zegt van, nou ja, ik garandeer jou het correct functioneren van deze module, van dit programma, als jij, als je hem toepast op een invoer, een input, die voldoet aan die preconditie, dan garandeer ik dat die postconditie geldt. En dat is dus de functionaliteit. Dat is het woord functie. Hè? En een woord functie is gewoon een ding waar je iets instopt en waar iets uitkomt. Hè? En hier, onze programma's zijn inderdaad echt functioneel, want ze zijn ook nog deterministisch. Hè? Want eigenlijk het begrip functionaliteit zou je voor veel programmeertalen, Java-programma's, als je multithreading hebt, kun je vaak niet eens strikt spreken van functionaliteit, omdat die programma's niet deterministisch zijn. Maar hier zijn de programma's deterministisch en kun je ze zelfs ook zien echt als letterlijk functies van de invoer input state naar de output state. Dus als we hier op verder doorgaan, dan zien we hier dus hetzelfde programmaatje, maar nu met een andere specificatie. Wat zegt dat ding hier nou? Nou, die zegt iets meer. Ja, dus ik denk dat we hebben nu twee van die. Je noemde een x net al een pointer, hè? Ja. Dus, maar in dit geval is n ook een pointer. Dus je kunt zeggen, we hebben een x en we hebben een n die allebei in die array aanwijzen. Ja, maar, maar die x die verandert dus. Die n verandert niet. Nee, ja. Wat je hier doet is, kijk. Wat ik hier niet, en hier zie je ook abstractie hier, van de specificatie. Dit is geen volledige beschrijving van de functionaliteit. Want hij zegt alleen dat na afloop staat die x op het nulpunt. Maar wij weten meer. Vanaf x is dit het eerste nulpunt. En dat staat niet in deze specificatie. Hier staat niet, in deze postconditie staat niet dat x op het eerste nulpunt staat. In principe zou die ook hebben kunnen doorfietsen. Ja, als je een programma twee keer zou uitvoeren, ja. Hè, dus twee keer die while loop, ja. dan kom je de eerste tegen, maar dan gaat hij daarna door met de tweede while loop en dan kom je daarna de tweede tegen. Precies. Dat zou ook een correct programma zijn voor deze vrije postconditie. Ja. Precies, maar niet voor deze. Ja. Want deze sluit dat uit. Deze zegt ook dat x op die nulpunt staat, want Wat zegt hij als preconditie? Die zegt dat op n plus 1, dus ver in de toekomst, daar heb ik een nulpunt staan, n plus 1. En voort zeg ik in de preconditie, vanaf x tot en met n staat alles niet op 0. Nou, als ik dan weet na afloop dat x op n plus 1 staat, dan weet ik, dit is het eerste nulpunt. Ja? Want alles daarvoor was niet nul. En dat geldt natuurlijk na afloop ook, omdat ik die array niet verander. Sorry. Deze informatie dat in dit interval alles niet op nul staat, dat geldt hier natuurlijk ook, omdat die array niet verandert. Daarom zet ik het er maar niet bij. Dus is het impliciet, heb ik nou uitgedrukt in die postconditie dat het de eerste nulpunt is. Nou, dat aspect, hè, dat eigenlijk deze informatie, die preconditie, invariant is, die verandert niet door de executie van het programma, ja, dat kan je nog wat explicieter neerzetten. Namelijk, hier met deze pre-postconditie-specificatie zeg ik dat die array niet verandert. En dat is ook een belangrijk aspect en een van de complicerende factoren in programmacorrectheid. Want programma's beschrijven dus alleen wat hoe iets verandert, maar laten impliciet wat gelijk blijft. Het programma zegt niet wat gelijk blijft, die zegt deze variabele x verandert. Impliciet is daarmee dus dat op een manier alles wat niet x is, dat blijft gelijk. Maar dat staat nergens.
En dat in de logica, in de programmalogica of in zo'n specificatie, kun je dat expliciet maken. Bijvoorbeeld hier, hè, het zoeken naar zo'n nulpunt in die array A, verandert die array niet. Nou, hoe kan ik dat uitdrukken? Nou, dat kan ik uitdrukken door middel van een freeze variabele. Ik neem een nieuwe variabele, een array variabele B. Dus die komt niet in mijn programma voor. En dan zeg ik aan het begin dat A, de array A, is eigenlijk hetzelfde als B. Ja? Op elke index is AN gelijk aan BN. Dus A is het precies hetzelfde als B. Maar B verandert niet. Nou, dan kan ik zeggen, hè, want B verandert niet omdat hij niet in het programma voorkomt. Nou, dan kan ik aan het eind zeggen dat A niet veranderd is door gewoon weer diezelfde preconditie te nemen. Gewoon weer te stellen dat voor willekeurige index AN gelijk is aan BN. Daarmee heb ik dus door middel van zo'n, wat heet, freeze variabele. Want deze freeze variabele bevriest in zekere zin de initiële waarde van A. Want aan het afloop weet ik dat B nog steeds staat voor de initiële waarde van A. Want B verandert niet. B komt niet eens in het programma want voor. Want die komt niet in het programma voor. Dus als ik dan zeg dat A gelijk is aan B in de postconditie, dan zeg ik dus eigenlijk dat A niet veranderd is. Omdat dan op elke index A dezelfde waarde is als zijn initiële waarde. Maar ja, je ziet wel, ik moet wel iets extra's introduceren, zo'n freeze variabele. Maar ik kan dat natuurlijk niet zeggen alleen in termen van A. Want in de postconditie kan ik niet refereren naar de initiële waarde van A. In de postconditie kan ik van geen enkele variabele, bijvoorbeeld hier ook, refereren naar de initiële waarde van x. En dat is omdat zo'n postconditie een formule is die geldt de eindtoestand. Ja, die praat en de eindtoestand bevat niet meer de begintoestand. Ja, de eindtoestand, in de eindtoestand praat ik alleen over de eindwaarde van de programmavariabele. En dan heb ik geen informatie meer over wat die initiële waarde waren. Dus ik kan geen, in de eindtoestand kan ik geen directe relatie leggen tussen de initiële waarde en de uiteindelijke waarde. Daarvan is eigenlijk het hele idee, dat wordt juist uitgedrukt door die pre- en postconditie specificatie. Maar er zijn inderdaad ook. Ja. Er zijn ook logica's waarbij je direct in die assertie zelf de relatie kunt uitdrukken tussen de initiële en de uiteindelijke waarde. Maar in deze oorspronkelijke versie van de hoorlogica gebeurt dat niet. Dat wordt strikt gescheiden. De preconditie praat over de initiële en de postconditie over de uiteindelijke waarde. Oké, dit is de laatste slide voor deze keer. Dus zometeen zetten we deze video online en dan kun je het bestuderen. En je hebt gezien, er zijn enkele vragen, exercises en opdrachten. En die kunnen we dan bespreken de volgende werkcollege, volgende week, vrijdag. Maar dit is mijn laatste slide voor deze keer. We hebben nou van die specificaties, we hebben nou zo'n notie van een correctheidsspecificatie geïntroduceerd. Of een contract, zo je wilt. Een pre-postconditie en een main statement. Nou, wat kun je daarmee doen? Wat doen we daarmee? Nou, er zijn in eerste instantie grofweg twee dingen, voor de hand liggende dingen, die ermee gedaan worden in de praktijk. Eigenlijk nog wel meer. Eigenlijk nog een allereerste. Dit kun je natuurlijk al als eerste ook gebruiken als documentatie. Als jij een programma gaat ontwikkelen, wat we al zeiden aan het begin met die Apocalypse, nou, iedereen die gaat maar plups aan de gang, hek maar wat bij elkaar. Ja, idealiter ga je eerst je programma beschrijven door middel van een pre- en postconditie. Ja, want dat beschrijft, een pre- en postconditie beschrijft wat zijn programma, wat het doet. En vervolgens ga je dan proberen systematisch op een of andere manier een programma te ontwikkelen die daaraan voldoet. He, dus, en daarmee heb je ook dus informatie voor gebruikers of verdere ontwikkelaars.
Die, als die bijvoorbeeld, je hebt een heel modulair opgebouwd programma waarbij elke module apart gespecificeerd is met pre- en postconditie. Nou, dan kun je, zou je in principe zo'n complex geheel kunnen begrijpen zonder dat je noodzakelijkerwijs in de details van elke specifieke module gaat kijken. Soms kun je nog, oh ja, oké, dit is de functionaliteit. Oké, als dit de functionaliteit is van dat module, nou, dan ze kijken, deze module gebruikt die module, dan kan ik wel begrijpen wat die module doet. Ja. Zo kun je dus die pre- en postconditiespecificaties ook gewoon gebruiken om een complex programma te begrijpen. Dus voor documentatie. Maar voor daarnaast zijn er twee andere methodes, namelijk, dat hebben we al genoemd, dus het testen. En je kunt vervolgens, als je zo'n programma ontwikkeld hebt, kun je bijvoorbeeld testen of het programma inderdaad voldoet aan die specificatie. Waar bestaat dat dan uit? En dit is eigenlijk gewoon in een nutshell, in een notendop, wat testen eigenlijk doet. Ja, je genereert wat inputwaarden. Je genereert op een of andere manier een initiële toestand waarin die preconditie geldt. Nou, dan draai je die hap. Je draait het programma. Dus voor de volgende keer telefoon uit. Dus ja, wat is testen? Genereer een invoer waarin die preconditie geldt. Draai de hap. Executeer je programma. En testen of die postconditie geldt. Nou ja, dat is in principe in een notendop wat je met testen doet, gegeven zo'n specificatie. Maar ja, evident, ja, er zijn oneindig veel invoermogelijkheden. Er zijn vaak ook oneindig veel executies. Op een gegeven moment moet je maar... Ja, voor elke invoer is er weer een executie. Er zijn oneindig veel mogelijkheden, dus je kunt nooit alle mogelijkheden testen. Nou, een andere methode is dat van verificatie. En dat doen we analoog. Zoals je dat gezien hebt, bijvoorbeeld voor bewijssystemen voor predicaatlogica. Oftewel, we doen dat door middel van bewijssystemen. We gaan niet testen, we gaan een bewijssysteem ontwikkelen voor het afleiden van dit soort correctheidsformules. Op dezelfde manier als dat je een bewijssysteem hebt voor het afleiden van predicaatlogische formules. Hoe doe je dat? Nou, bijvoorbeeld bij predicaatlogica heb je een deductie, bewijssysteem zoals dat heet natuurlijke deductie. En dan heb je enkele regels zoals modus ponens, introductie van de conjunctie, gebruikersregel van de disjunctie, etc. Dat zijn bepaalde regels en met behulp daarvan kun je gaan knutselen. Kun je dus zeg maar, tautologieën gaan afleiden. En in de dat heb je voor de predicaatlogica. En zo'n bewijssysteem gaan we nu ook presenteren, ontwikkelen voor dit soort correctheidsspecificaties. Wat betekent dat? Nou, dat we een stel axioma's moeten introduceren, want elk bewijssysteem bestaat uit een stel simpele axioma's en vervolgens bewijsregels. Het oeridee van een dergelijke heet axiomatisering op bewijssysteem is de Euclides meetkunde. Dat was een van de eerste wetenschappers, mensen in die tijd, die probeerden de meetkunde van die tijd te axiomatiseren. Want tot die tijd was de meetkunde eigenlijk hing alles als loszand aan elkaar. Je had allerlei feiten, stelling van Pythagoras, dit en dat en dat. En er waren wel wat bewijzen van, maar die waren niet echt allemaal geaxiomatiseerd. Voor de ene bewijs ging men uit van dit, voor het andere bewijs ging men weer uit van dat. Dus dat was, daar was niet één axiomatisering van. Dus dat was wat Euclides deed destijds voor de meetkunde. Die zei dan, nou, ik postuleer deze axioma's. Hè? Dus door twee punten gaat één rechte lijn. En belangrijk is die parallelle axioma. Dat wil je wel weten. Als je een lijn hebt en een punt daarop, stel de Euclides, dan gaat er maar één parallelle lijn door. Nou, je hebt dus, later zijn dus ook
met de relativiteitstheorie enzovoort, zijn er niet-Euclidische meetkundes ontwikkeld. Dus je kunt twisten over die axioma's. Maar doorgaans, zeker in zijn tijd, twijfelde niemand daar natuurlijk aan dat er maar één parallele lijn doorheen gaat. Maar het hangt maar net af van wat je definieert als een lijn. Hè? Als je een lijn op een bol definieert en dergelijke, dan heb je een hele andere notie van wat een lijn is. En dan kun je uitkomen op hele andere axioma's. Maar doorgaans, die axioma's geven weer wat je boerenklompen verstand. Ja? Wat nogal evident is en waar je niet over kunt twijfelen. Je gaat niet allerlei complexe dingen. Je gaat niet de stelling van Fermat als een axioma nemen. Of dat soort complexe rekenkunde weer. En hier in dit geval kijken we ook naar de meest simpele correctheidsspecificaties. En dan introduceren we bewijsregels. Zodanig dat we complexere correctheidsspecificaties kunnen afleiden uit het simpele axioma's. Ja, en dat is dus het algemeen dan de kracht van zo'n verificatiesysteem. Als je eenmaal dan zo'n bewijs geleverd hebt van zo'n correctheidsspecificatie en die bewijsregels zijn inderdaad sound, dat moet natuurlijk ook zo zijn, maar daar komen we nog wel op terug, maar dat zullen we zien, dat is nogal evident. Maar dan weet je dus automatisch, als je een bewijs hebt, dat zo'n correctheidsspecificatie geldt. En zo'n bewijs is een eindig ding. En als je in eindige tijd zo'n bewijs geleverd hebt, dan ben je klaar. Dan heb je eens en vooral een kwaliteitsstempel van correct kun je zetten op je correctheidsspecificatie. En dan is het afgelopen met testen. Dat hoeft dan niet meer, dan ben je klaar. Dus dat is evident het grote voordeel van verificatie boven testen. Maar wellicht is het zo dat als je nog niet... Hey, want om dat bewijs te geven, heb je soms ook de intuïtie nodig waarom het programma correct is. En die krijg je misschien wel door af en toe wat uit te proberen, te testen. Want zodra je daar weet dat die specificatie niet waar is, dan hoef je ook niet je moeite te verspillen aan het geven van een bewijs. Nou, hoe zit dat met die wisselwerking tussen testen en verifiëren? Dat is een hele interessante. Want daar kan ik ook wel een... In eerste instantie een volgende draai aangeven. Namelijk, waar zijn wij eigenlijk mee bezig? Programma correctheid, dat heeft als doel. En in eerste instantie ons doel is, gegeven zo'n correctheidsspecificatie, dat te bewijzen. Maar je kunt dit alleen bewijzen als het programma correct is. Want we kunnen alleen maar correcte specificaties afleiden. Je kunt geen incorrecte specificaties afleiden. Maar we weten in de praktijk dat bijna elk programma niet correct is. Dus in de praktijk zul je programma's niet aan zo'n specificatie voldoen. Met andere woorden, het zal niet lukken om hem te bewijzen. Dus waar zijn we nou mee bezig? Ja? We weten in de praktijk, merendeel, dat weet je uit je eigen praktijk ook wel. Als je een programma, zelfs voor relatief simpele opdrachten, dan moet je vaak nog wel weer debuggen. Als je door de parser en de compiler heen komt, dan is het al feest. Maar vervolgens ga je draaien, dan zie je toch allerlei kleine bugs. Nou, dat is de praktijk. Dus in eerste instantie zullen je programma's niet correct zijn. Dus ja, direct als je een programma ontwikkeld hebt, dat gaan correct bewijzen, dat zal in de praktijk niet lukken. Dus ik zou al kunnen vragen, wat voor zin heeft het dan? Nou, dat is een interessante vraag. En daar is ook wel onderzoek naar, hoe je bijvoorbeeld testen en verificatie kunt combineren. En sterker nog, maar dan vanuit de verificatie, en dat is bijvoorbeeld ook het verhaal achter de TIM-soort, wat we in het begin noemden, die bug. Hoe kwam destijds Stijn de Gouw op de ontdekking van die bug? Nou ja, door inderdaad te proberen het programma correct te bewijzen. En dat lukte toen niet? En dat lukte toen niet. Want er zat een bug in, maar door het te proberen, kwam je er wel achter dat er een bug zat. Maar dat is daar is een interessant onderzoek naar te verrichten, hoe je dat ook systematisch kunt doen. Hoe je systematisch uit een poging, een mislukte poging,
om een programma correct te bewijzen, bijvoorbeeld een tegenvoorbeeld kan construeren, een bug kan vinden. Want in eerste instantie, met deze methode, vind je geen bugs. Want je vindt een bewijs of je vindt geen bewijs. En als je geen bewijs vindt, ja, dan kan het ook aan jou liggen. En misschien bestaat er wel een bewijs, maar ben jij, ja, zit je de verkeerde axioma's en de verkeerde bewijsregels te gebruiken. Hè, dat heb je bij de predicaatlogica ook wel gezien. Als iets, tautologieën zijn in principe bewijsbaar, maar bijvoorbeeld in de klassieke logica kun je P of in de natuurlijke deductie kun je P of niet P bewijzen. Maar dat is nogal getrukt, dat bewijsje. Dat is niet zo evident. Dat bewijsje volgt niet direct uit de structuur van die formule. Dus soms ja, moet je slim zijn. Het is om een bewijs te vinden. Dus het feit dat je geen bewijs vindt, wil nog niet zeggen dat het programma incorrect is. Maar dat is inderdaad een interessant punt. En dat is ook wel ja, interessant onderzoeksterrein, hoe je verificatie vervolgens ook kunt gebruiken voor het vinden van fouten. Maar vervolgens, bij onze oefeningen en alle opgaven, gaan we allemaal uit van een correcte specificatie. Nou, wie weet. Ik zou daar niet zomaar van uitgaan, hoor. Nee. Kijk, dus wat het punt is, je moet het dus echt onderzoeken. Want je weet het van tevoren niet of zo'n bewering waar is. Nee. En dan kan je twee dingen doen. Als je een bewijs kan geven, dan kan je definitief concluderen dat het een ware bewering is. Ja. Ja, dus dat contract, dat is een waar contract. Of je moet een tegenvoorbeeld geven. En dat kan je doen door te testen. Ja, waarin je laat zien, hier heb je een concrete begintoestand. Ja. En een executie voor een programma waarin in een eindtoestand de postconditie niet waar is. Ja. En alleen als je één van die twee dingen kan geven, dan pas weet je iets over de waarheid van de correctheidsspecificatie. Ja. En in de tussentijd weet je het nog niet, dan moet je het onderzoeken. Ja, ja dus het is inderdaad, geen van beide methoden zijn natuurlijk, of zijn niet natuurlijk, maar zijn niet zaligmakend. In de praktijk zal het uitdraaien op een combinatie van beide. Maar dat is weer makkelijker gezegd dan gedaan, want de vraag is, en dat is nog steeds een interessant aspect, en daar zijn ook wel verschillende methodes voor. Hoe combineer je dat nou precies? Ja. Oké, nou, ik ben aan het eind van mijn Latijn, dat wil zeggen van deze eerste videocollege. Dus sluiten we hierbij af en dan komt er volgende week weer een nieuw. Dag. Oef, dat was het.